De finale is op komst. We gaan vooruitblikken op de LVK-finale. En Robin zit weer bij me. Hoe is het, Robin? Druk. Ja. Te druk misschien wel. Ja, dat is misschien wel goed gezegd. Ja. Te druk. Maar gefeliciteerd. Dankjewel. De prins en oud-prinsen wordt zich vernoemd, Max Oetega's ook stonden in de LVK-finale. Ja, dat was toch wel even een verrassing. Even goed, hoor. Want als die laatste 5 Belgers nog in de koker zitten en dan komt tegen Rempetem te staan in de Zoom-verbinding. Wat dacht ze toen? Ja, dat wel een hele pittige sfeer. Maar ja, we hebben het overleefd en we zijn erbij. Ja. En dat is prima. Precies. En met 19 andere finalisten. Ja. We hebben de prognose vorige week gemaakt. Ja. En toen is ze er 11 goed. Ik heb er 11 goed. Ja, maar wel even een kanttekening. Ja, de kanttekening is wel dat ik natuurlijk wel met de plusjes gewerkt heb. Hè? Ja, ja. We hebben door de podcast heen hebben we heel duidelijk geroepen van dit vind ik leuk en dit moet de finale eigenlijk halen. Maar ik ben er bang voor vanwege of publiek of vanwege hoofdjury. Maar goed, en dan denk ik dat ik toch al kort bij de 18 goede zou zitten. Ja. Alleen ja, ik kan geen liedje van 25 maken op 20. Hè? En dat is het hem. We gaan de 20 finalisten doornemen. Als het nog het liefst kijkt, wat valt tegen op? Ten eerste eigenlijk altijd wel heel knap 6 debutanten in de finale. Volgens mij vorige rijden er ook 6 of 5 en Jordan Veur rijden er 7. Dus die debutanten, dat duidt het goed. Daar ben ik altijd heel blij met ook. Want er is weer nieuwe mensen, nieuwe muziek. Oud-winnaars, die stonden er gewoon 1, 2, 3, 4 in. En die zien samen gewoon goed voor 11 overwinningen. Wow. Nou, het is 11, dus dat klopt hartstikke goed. En uit 2022 hadden de kleine grote finale van Van Rooij. De eerste keer dat we weer mochten, altijd open, heb ik 5 finalisten genoteerd. En dat is Don Quixote, Proefmaar, Spik en Span, Grote Koer en de Prins en Oud-Prinsen ook. En wat dan ook nog interessant is, en dat vind ik dan, we hebben het over wie sterk zijn die pools. Ja. Wie groot zijn die finales. Nou, de zus gewoon, de meeste finalisten komen uit die tweede halve finale, zijn er 8. Ja? En de eerste halve finale, daar zijn er 7 uitgekomen. Dus hier zitten er maar net achter, maar er zijn er evengoed nog 5 gekomen uit die laatste halve finale. Die we niet zo heel sterk vonden, hè? Waar wij een klein beetje grumpy van waren af en toe. Nogmaals, mijn excuses zoveel, maar het is wel zo. Kijk, die mensen maken allemaal schitterende liedjes. Alleen, waar wij voor gevraagd weer om hen te beoordelen, halen die wel of halen die niet de finale. Ja. En daar zitten dan misschien ook meteen een aantal kleine verrassingen in die derde halve finale. Maar we gaan zo daar eens rustig op ons gemak doorlopen en bekijken wat het allemaal is. Toen is er zin in, toen straalt ze helemaal. Ja, en ondertussen blijft de telefoon af. Dat is ja, toen was er een bus. De bus is inmiddels geregeld. De bus en Hanninkers ook is geregeld. Dus als de mensen op dit moment denken... Ja, op vrijdagmiddag luisteren, dan zien ze het te laat waarschijnlijk. Dat kan dus. Ja. Doe neem een slok koffie. We gaan naar de nummer 1 uit de finale. Proefmaar uit IJsselstein en ooit blijven holen. Maak hoog en zeur. Er is maar één ding dat moet, dat is ooit blijven halen. De rest komt allemaal wel goed. En als ik neigen dan toch naar de boeien af te dalen. Roep ik omhoog voor hoe je het moet. Ai, niemand maakt zich hier druk. Ai, alles terug. Het is vastelavond, nu met je leuk. Ja, dat was afgelopen maandag. In Gijsteren was de artiestenavond van het LVK. En dan mogen dan alle artiesten die mogen er optreden. Ja. Voor de andere artiesten. 80% is dan ook in de kledij zoals ze er ook staan als ze normaal op treden. Dus dat geeft een vastelovensfeertje. Er waren van de Vorstenrood-Rooi 15 verenigingen is dat eigenlijk. Hè? Ja. Dat is een grote cluster van verenigingen. Die waren allemaal door. Dus er waren een hoop prinsen en prinsessen waren door. Die mochten allemaal door binnen. En door was het eerste nummer was ook... Want er werd de volgorde van de finale werd ook aangehouden. En dat was ook Proefmaar. En dan kregen we de verrassing van het jaar. Want Stef, die studeren in Berlijn.
En die was er dus niet. En toen onze Willem het meegedaan. Nou, dat was geweldig om te zien. Dus Prüfmar, die hebben dus nog een extra broer. En die heeft daar opgetrooien. We hebben genoten. Het was een hele leuke avond afgelopen maandag. Over het nummer met Mark van Mullenkom die een bijdrage heeft geleverd. Hè? En Jerome Lenders, hè? Precies. Ja, ik denk dat dit een van de kanshebbers is. Wat mij betreft zitten die echt wel in de top 5 minimaal. En ik denk wel, ook omdat het in Vinrooy is, eigen gemeente. Ja. Ik denk dat ze ook heel veel stemmen gaan krijgen die ze normaal gesproken misschien wel niet hebben. En zeker omdat er volgens mij een hele jonge doelgroep, hè, jongeren vinden dit geweldig. En er is een jongere jury dit jaar. Juist. Dus... En toen zei ze, kan ik me goed herinneren, uit de halve finale waar het ook stond, dat het dak eraf ging toen bij Prüfmar. Hè? Dat ging eraf, ja. Ja. En dat gaat vrijdag ook gebeuren, hè? Zeker. 7000 mannen. 7000 En dat een beetje in eigen gemeente. Ongelooflijk. Nou. Op nummer 2, Schippe Oors, het bunken van de jas uit Heel. Het bunkje van de jas, daar wie mij als allerlaatste, want het weet als allerbeste. En wie voluit in de thuis, een bunkje van de jas, voor alle vaste lovensnachten, steeds als allerlangste wachten, doet de doodskrans is geles. Ja. Ja, ik ben even aan het kijken wat ik... Ja, volgens mij heeft u toen gezegd van ja, ik ben dat bunken een beetje meu. Dat ving ik in heel veel nummers. Ja, maar aan de andere kant is dit wel een nieuwe groep. Die wat heel erg goed is en energiek is. Ja. En die werken met thema's. Ze zijn ook derde geworden op CMC, hè. Dus dat betekent ook wel dat ze toch wel een goeie nummer is staan. En ze stonden erbij en die jongens gaan op debuut maken. We hebben er al nog even met gebuurd van de week. Ja, leuke echt, mensen. Het is gewoon, dat debuteren, dat is zo speciaal. En dat maakt ze eindelijk er mee. En ja, dat is niet te beschrijven. Ze mogen als tweede op. Dus het voordeel, de artiesten die hebben daar een aparte ruimte door, hè, in Rooi, in die hal. En we stonden dan op dek 1 is dat eigenlijk. En dan kunnen ze schuin op het podium kijken of net niet. Maar dan staat er in ieder geval een groot scherm. Maar dan kunnen ze de ganse zaal zien. En om 6 uur moest ze al doorzien. Dus die jongens die hebben nummer 2, dus die hebben geluk, want die kunnen zich niet van tevoren helemaal volgooien. Die kunnen dan daarna gewoon lekker losgaan. Ja. Heerlijk. Dat is ook die tip? Ja, dat is mijn tip, want ik weet uit ervaring dat ze best wel gaat kunnen drinken als ze daarboven staan. Rempetemp, daar stond jij mee in de Zoom-meeting en dat was wel spannend. Dat was een super spannend. Die huurde dat ze door waren, dit keer met Nooit meer weg, goed Oorsbeek. Het is hier al goed aan de gang. Om mijn vriend snel te vingen, volg ik onze rammelenzang. De eerste, hey Anne, kinger die rennen. Het vult of het immer zo wordt. Iedereen hier is blij op de spasreunie van het jaar. Ik wil hier nooit meer weg. Laat mich hier vanavond maar staan. Je kunt zich voorstellen dat er dadelijk 7000 man in de hal staan met de hengemoei. Ja. Want dat gaat gebeuren. En dat sjoenkelen. Dat gaat gebeuren, dat zonkelen, dat op en neer, dat gevul. Ja, die met Vergeet niet te leven hebben die natuurlijk een onuitwisbare afdruk in het vastelovensgeheel achtergelaten. Hè? En vorig jaar hebben ze de halve finale niet eens gehaald met het op een stilgevoel. En nu stonden ze er gewoon weer als Rempetemp, wie Rempetemp huur te zien. Ze hebben er sound gevangen. Heerlijk. Ik heb ze voor af, voordat ik alle nummers 34.000 keer geloesterd heb. Wie ik ze de eerste keer huurde, toen zei ik, dit is de winnaar. Uiteindelijk denk ik dat ze dat net niet gaan waarmaken. Ook met het, wat ik zeg, het gebeuren Prüfmar en andere nummers die toch ook wel heel goed zien. Maar ze gaan ook wel zeer hoge ogen gooien. We gaan nog weer Honorvels. Tijd voor de laatste keer in de finale. Tenminste, ze zeggen het laatste keer deelnemen aan het LVK. Met Anger soms heimwee uithalen. Het is nog niet rond, het is nog niet rond, het is nog niet rond.
lag ze rechtstreeks uit in bed. Als ontbijt op het buffet. Voor de variatie tot nou weer een broodje vleeskroket. Kussenpino op het lid, nog een rondje want toen werd. Dat is iedereen geen truc heeft dat ze hier nog horen zit. Dan is ze gewoon wie het is. Met niks campagne fietsmes. Ik heb angst om ze heimwee. Ik wil dus weer naar huis. Lief via de tap logeren. Vaste loven is niet toes. Ja. Je kreeg Bas Keltjes het kloor, hè, samen met Bart Storken. Weer een geweldig nummer. En ook de performance op de bühne, hè, was ze niet vergeten. Hoendervel, dat is af. Dat klopt. Afgelopen maandag op de artiestenavond hadden die ene zieke. En dat werd dan... Hun hadden zelf het idee, we moeten er wel compleet staan. Dus hebben ze de prins Lars van Roy, van Van Roy. Daar hebben ze van de, volgens mij is het de Pielhaas, hè? Ja. Daar hebben ze gevraagd om mee te doen. Nou, en dan zien ze wie die mannen zo een prins ook metnemen. Nou, het is één grote show. En dat gaat vrijdag gaat het gebeuren. Ik heb er zo'n zin in om dat allemaal te mogen zien. Leuk, en zo van heel dichtbij. Hoendervel, gaan ze voor de hoogste plekken, denk ze? Ik denk dat hij ook gewoon bovenin moet gaan draaien. Ik denk dat het hele verhaal wordt van de plusjes. Dat ik nou ook weer gewoon er rein bovenin gaan zitten. Een top 3 van 20 nummers. Ivo van der Bel, voor mij eigenlijk een verrassing voor in de finale. Misschien wel door de hoofdjury rechtstreeks geplaatst. Ja, en ik ga hem eigenlijk wel een beetje getipt. Hè? Want volgens mij zei ik letterlijk, ik hoor jij van en misschien wel finale. De gedachte wie het oog ook kennen zin. Wat zou er zin geweest als dit of dat, dat hield niet op. Doe geloofs niet wat ik me soms bedenken kan. Zo heb ik me bijvoorbeeld in de afgelopen nacht Adam en Eva voor de geest gehold en mich tot die bedacht. Als Adam geworden geweest, dan hoeven we hier nog niet gezeten. Dan hoeft het niet meer, en dan hoeft het niet meer. En ook geen vaste lovensfjes, als Adam geworden geweest. Hij was er wel van hooien. Ik vind het een beetje dubbel. Ja. Ik vind wel een leuk melodietje, zeg maar. Nou ja, goed. Het LVK is een liedjeswedstrijd en liedjes gewoon over tekst. En dit is toch wel tekst. Ja. En dit is gewoon goede tekst. En dit is ook kloppende tekst. En het is leuk. En de mensen kunnen nog heel goed zingen. Ja. Er staat erbij in die finale. En ik denk ook niet dat het op 6 gaat scoren hier. Maar het is wel echt gewoon schitterend dat zo'n mens, of zo'n liedje, de finale kan halen bij ons LVK. Het is wel vastelovend, hè? Het is wel echt vastelovend. Ja, uit Elslo. We gaan naar Kerkrade toe. Der Tim, debutant, met de voesregel. Met een pils in de hand en de stemming, maar nu nog alleen. Zijn carnavalshart stijgt al weken in brand, maar het ijs dat breekt niet meteen. En de trap zet plots in, voor de ganse ten het begin. En de handen te vallen, nu vriendschap te bouwen en te bleren zo hel als het kan. De voetsregel van vastelovend is einde met allen en allen met één. De voetsregel van vastelovend, met geen pen te beschrijven, maar hoe vul ze met geen. Ik huur ook een beetje Dwayne Hohenbach natuurlijk. Ja, hè? het is van de Limbo Studios. Ja. En ja, door Tim is zelf ook nummers schrijven. Hè. Dit nummer heeft er zelf dan ook aan metgeschreven. Ja, ik vind het echt een heel fijn finale nummer. Ook weer dat tjonkelen wat we in het begin van het programma nou hebben. Ja, heerlijk. We gaan vrijdag van der Tim genieten. De jong gaat zijn debuut maken op het LVK en die is doodgelukkig. Ik heb hem van de week gezien. Hij vindt het helemaal geweldig. Ja, hij stond te springen en hij wist niet waar zich op moest gooien. Ja, nou. Een van de ergste die bekend wordt dat in de finale stond. Dat bedoel ik maar. Ja. Wild Vlees uit Elslo, die hebben de Schunkel Polonaise op nummer 7. Zoek nog het ruimte, maak plaats en schuif op. Toen kreeg ik het weer even in de kop. Is die vergeetbeweging, die eens links en rechts op Siegonder van tussen in die slangen.
Dit is de superschloeme Schunkelpolonaise. Ook wel bijzonder dat Elslo 2 nummers in die finale heet. Dat is dit niks, hè? Nee. En dan hebben ze nog kansen op meer, hè? Dus dat is echt ontiegelijk goed. Dan moet ik zeggen, ik heb deze absoluut niet getipt volgens mij. Ik heb niet gezegd een plusje, ook niet gezegd van de kans inzetten. Maar dan zie je dat het af en toe het rare heuken. Misschien bij het publiek heel goed gescoord. Of bij de hoofdjury. Of bij de hoofdjury. Al vind ik zelf dit nummer niet een van de allerbeste van het finale. Ik denk dat het in de onderin gaat eindigen. Ja. Maar even goed, wel schitterend, hè? Want het zijn ook gewoon debutanten, hè? Ja. En wat leuk is aan de LVK-finale is dat er ook de kwinkslagen weer gemaakt met de actualiteit. En dat is met het volgende nummer ook het geval. Van het Gazelaar uit Arendsgehout, dit is de Plekband. En als geklaag heeft geen zin. Maar wat motten was de lovens gek. En zeg geen gas meer geven kind. Hey, dus ze van het gas al af. Al af, al af. Dan vier mijn carnaval op kolen. Ik vroeg eens toe geen gas meer goed. Wie geest de Esle gewoon zich holen. Ja. Wat vind je ervan? Ja. Volgens mij, even terug in de papieren, vond ik dat een leuk nummer. Ja, dat zei Want ik ze. vind het actueel. En normaal wordt het ook wel eens afgerekend. Er wordt ook wel eens gezegd van, dat is het niet. Maar die jongens van de Plekband zien sowieso kei leuk. Die hebben 2 jaar geleden in die finale gestaan. Vorig jaar hebben ze de finale niet gehaald. Dit nummer is, heb ik op betrouwbare bron vernomen, echt op het laatste moment gemaakt. Dat is eigenlijk een nummer wat gemaakt is tussen 29 oktober en 11 november. Of in ieder geval in de laatste tijd tot de LVK-inschrijvingen. Ik vind het een heerlijk nummer. En ook het al af. Ja. Dat is goed gevangen. Misschien is het nooit eerder geweest, maar hij past het. Dit is gewoon mooi. ook in die actualiteiten met het gaas. Het is niet alleen gaas wat we hebben, maar ook het gaas geven. Wat ze Het geven. gaas geven. Ja. Het is gewoon verrekkers mooi. Ja. En dat brengt ons bij nummer 9, Oud van Rij. Zonder kleurlicht, als er even niks te winnen is. Tot het vaste lovens leeg op ons schiet. Want als wij vallen, dan vallen we nog boven. Wij houden ons vast. Vast aan vaste lovens. Vandaag raken wij de hemel aan. Alsof de zwaartekracht nooit bestond. Maakt vaste lovens ons los van de grond. Vandaag raken wij de hemel aan. Voor eeuwig schade ons weer rond. Maakt vaste lovens ons los van de grond. Ja, Ja, ik denk top 3. Ja, dit is gewoon heel goed. En het nummer is gewoon goed. En het lukt lekker. En het wordt ook nog eens heel goed gezongen. Ja. En hey, op de koptelefoon is het misschien gaat matjes, maar in de grote zaal dadelijk, dat gaat knallen. Dat gaat knallen. En dat komt uit de regio. Er zijn dadelijk van die 7000 man die in die hal staan, zijn er misschien wel 3000 die uit die regio rechtstreeks komen. Oud van Rij zelf. Het gaat gewoon knallen. Dat wordt helemaal geweldig. Die hebben het TVK ooit gewonnen. Ja. En dat zijn echt een heerlijk nummer, een goed nummer. Dus is top 3. Ja. Zo weet wil ik niet gaan. Want er zitten heel veel goeie in die finale. Hè? Dus ik zeg even voorzichtig dat ze met gaan doen voor de top 6. Top 6. Maar het linker rijtje, Dat daar zet ik ze zeker in. Ja. We gaan nog alleen Rutte en hij is de telefoon bij met de artiestenavond of... Nee, onbereikbaar. Van bereikbaarheid, dat gans Limburg offline geit. Dus als ze hier bellen huur schoon, is dat de reuntjesbel. Den hoe keihard blijft slaan. Zolang het hier nog vaste loven is.
een heerlijk echt Marleen Rutte nummer. Ja, ze is weer Het terug. is Marleen Rutte ingeschreven. En dat is gewoon wel goed. Wat vind je van de tekst? Ja, dat heb ik al gezegd. In de filmbeschouwing van de eerste halve finale waar Marleen Rutte instond. Het is niet helemaal nieuw natuurlijk. Het is de voicemail van Spik en Span is eigenlijk hetzelfde verhaal. Wordt die trouwens in de clip ook speelde. Geschreven naar deze tijd. Marleen heeft op de artiestenavond ongeveer uitgelachen. Wat het nummer overging. Oh. Nou, ik denk dat een finale nummer niet per se een uitleg nodig heeft. Maar Maar dat ben liep me benieuwd. toch met dit nummer wel heel duidelijk. Of is er een geheime... Nee, het is gewoon geheim. niet bellen. Niet Oké. bellen. Ik denk overigens wel dat Marleen op het randje zit tussen het linker en het rechter rijtje. En misschien wel in het rechter rijtje uit gaat komen. 10, 11, 60, zo. Ja. Het volgende nummer, ja, we zien dat is niet onze regio, dus daar zien we misschien wat minder fan van. Ja, toch? Ik vond het ook een verrassing dat ze weer in het rijtje stonden. Het zal met de regio-indeling te maken. Ja, dat denk ik wel. De geleende met de stoptocht. De lopers in het punt niet meer, die zijn met fors verlet. Dan denkt ze eind al goed met toch is het naar je bed. Het is om te verrekken, onze optocht in moet trekken, maar hij schreef alleen maar stop. Dit is echt niet te verkopen, een optocht in moet lopen, doelen alles in de sop. Ja. Ja, het heeft niks met de regio te maken, want ik zit hier nou even op Google Maps te kijken tussendoor. En het is gewoon Hulsberg en Arendsgenhout ligt aan Eindstraat. Ja. Dus het heeft niks met de regio te maken. Dus ze zijn toch echt doorgekomen op basis van of publiekstemmen of hoofdjury. Ik zat het niet heel roeig in voor de finale. Nee. Ze doen het textueel vind ik het ook niet heel erg. Nee. En we hebben ook al zoveel liedjes van gehuurd, hoor. Ja, helaas. Ja. Volgende, ik denk dat dit mede de hoofdjury komt. Dat hebben we ook al besproken, hè? Ja. Wederij, wat klinkt het goed? Uit Venlo. Is dat verstak de boventoer alleen? Trekken nu alle registers op met ik en D. Wat klinkt het goed? Nu het je vernoot. Lange vluchten heen ben jij, het vuurt een berg omhoog. Kijk waar het ons brengt. Als iedereen is één. En deze vaste overshow nog. Wie muziek in de oeren klinkt. Het klinkt goed. Dat klinkt Op nummer helemaal- 12. Dat klinkt helemaal goed. Dat is, het is gewoon een topnummer. Ja. En misschien mogen ze ook wel een keer hopen dat ze meer stemmen van het publiek gaan krijgen. Ja, en dat ze weer gaan hoeien gaan eindigen. Want dit is eigenlijk gewoon echt een topnummer. Ja, precies. Maar het publiek steunt ze niet meer zozeer met punten. En dat is gewoon jammer. Want dit is echt een heel goed nummer. Ja. Verdient gewoon een plaats bij de eerste 4, 6. We zitten bij nummer 12. Ja. Op nummer 12, want er is al heel veel nummer 4, 6 Weet ik, maar en nou komt er al 13. Ja, en dat is ook wel zo'n nummer. Ja. Ja. Door, Spik en Span. Het allerliefste was. Daar waar prinsessen stralen, daar waar confetti zwiert. Ons land van Sjoes en Kolen, het is daar waar vastelavond wordt gevierd. Ze is gewoon heel erg de muzikaliteit van het duo, hè? Werelds. Ja. En ook alles in een nummer zit. Er zit ook Hoepapa in, hè. Want Hoepapa heeft die finale niet gehaald. Nee. Ja, ze maken er een feestje van. Ja, als dit niet gaat winnen, ga je iemand anders winnen. Dus ik zeg dan nog maar hoe, dat werd top 3, hè.
Weer lekker vol te raken, ook alweer. Hè? Ja. Een nummer wat straks overeenkomsten heeft met die van Gassook. Zien die van Goed Zat Doet Veulen. Met een hele grote achterban, daar hebben we het straks over. Een grote achterban en een heel grote show op het podium. Let op dadelijk, hè. Die staan maar met 2 man, maar die gaan als een trein. En qua energie of qua spanning? Energie. Ja. Dat zien ze. En het dier van het zielige dieverbellen. Gedanst en gezongen, maakt niet uit met wie. Ook al zien we kapot, was de lollen kapot, maar met alle plezier gaan we nog een keer. Het was te gezellig om naar huis te gaan, ze waren te lekker om te laten staan. Te veel gekke dingen gedaan, En ook weer uit de regio van Venray. Ja, en Diek verdiende finalist gewoon. Ja. Hartstikke goed gemaakt. Voor het opnemen van de videoclip heb ik toevallig van de week vernomen. Hebben ze gewoon een tent gehuurd. En voor €15 per persoon kosten door terecht, kosten soepen en frikandellen vreten. En ondertussen werd door de videoclip opgenomen. Ze hadden ook gastartiesten erbij. Ze hebben echt een goed zat feestje gegooid door in een weiland in Veulen. Ja, het is achtergrondinformatie die voor mij onmisbaar is om een nummer nog leuker te gaan vinden. We gaan naar nummer 15. Het grote koer uit neer met Dalek. Ja, die woordspelingen, dat blijft geweldig als het huurs. Ik heb me ergens verrekend, want in de voorbeschouwing van die halve finale waar het grote koer in stond, dat was de derde halve finale. Ja. Toen zei ik, gaan ze de 6e finale op rij halen, maar dat is pas de 5e. Oh. Maar we zijn er zo aan gewend, aan het grote koer in de finale. Ja, heerlijk, ook straks weer vrijdag. Dan zien we die musical show van het grote koer met die energie. En van de week op de artiestenavond waren ze niet compleet, want een aantal mensen hadden nog ritmische lessen. Ja. Kan ik zeggen, er stonden er op de bühne die dat ook nog nodig hebben gehad, maar ik denk dat ze gewoon een hele leuke show neer gaan zetten. En de massale groep, dat maakt het natuurlijk. Dat mag het zeker. En ja, het is een zeemanskoor uit neer. Ja, nou, wie schoen kan het zien. Ik ben alleen bang dat het wel gewoon in het rechte rijken blijft hangen voor het grote koer. Don Quixote, verleef mij een keer uit Guttekoven. Verleven maar één keer en zo lang profiteren weer. De vaste lovend is een kans, de gele weg niet te langs. Want hier wordt gezongen, gelachen, gedanst. Verleven maar één keer, weer genieten maar al te ger. Weer gaan dus pas achter nog gaan ze gauw wie of voor maar één keer dan. Ja, typisch Don Quixote, heerlijk. Wie het op de 11e te huren was, een dag al meteen van dat ga je de finale halen. Hoe doen die dat? Dat het toch steeds weer... De schrijver, de ook zanger is. Gustijne. En Gustijne en de andere zanger die daar ook mitschrijft. Ik weet even zo zijn naam niet. Maar dat is... die samenwerking is goed. En dat levert hele creatieve en goede ideeën op. Verder gaan met de buurtreders en nou gewoon weer terug naar haar eigen dingetje. Ja, heerlijk. En, ik durf het bijna niet te zeggen, maar die gaan meedoen voor de top 6. Ja, echt wel. 17, Niels en Kai van Marijke Gijs uit Hou je Dorp met de wil altijd lekker sjonkelen, oftewel wals. Ik wil altijd lekker sjonkelen, dus ik hou het kort, ik wals. Dan zusten mijn ogen fonkelen, zo lekker bijeen, zodat ze niet valt. Ik WALS mich de spas uit de das. Ik geef nu mijn kans, bij de heerlijke dans. Dus ik
hou het kort, want ik moet aan de gang. Ik was altijd lekker lang. De twee broertjes, of broers moet ik zeggen, hè? Niels en Kai. Broer, ja. Ja. Dat is heerlijk, ja. Wat zei ik ook alweer? Wat stond er ook alweer? Als er eine wals de finale gaat halen, Dan is het dan deze. is het deze. Volgens mij wel ook de innigste wals. Nou, niet echt de innigste wals, maar Uit Oost-Maarland. Oost-Maarland. Ja. Trouwens de enige deelnemer uit Maastricht-Mergeland. Wel opvallend. Opvallend, want in de halve finale voorbeschouwingen, Ja. toen zei ik nog, daar zit me toch in een bak goede muziek. Ja, hoe kan dit? En hoofdjury niet Ja. gehaald. En waarschijnlijk doordat het gebied relatief klein is en redelijk goed bevolkt, moeten die stemmen ook een beetje verdeeld worden. Ja. Of tenminste door geven minder euro's uit voor een sms'je. Kan ook. Hè. Kan ook. Want het is hè? toch een euro, hè, Ja. als ze wil sms'en. Ja, bijvoorbeeld. En als het dan een klein dorpje is, dan kunnen ze misschien ook nog heel veel mensen mobiliseren. Hè? Ja, daarom. Bijvoorbeeld Grassook. Op nummer 18, de Prins en Oud-Prinsen. En te vaste te lovend. Het is te chic, te magnifiek. En met witte ijzersteun zingen witte ongeliefd. We zien de koning te riek. We zien te prinselijk, te vorstelijk. We vieren te hartstochtelijk. Ja, hij hoor ik dan ook wel wel van. Ja, best een leuk liedje toch? Ik vind het best een leuk nummer, een aardige poging. Ja. Je kunt merken, de schrijver van dit nummer, Job van Hoofd, schreef het nummer rondom de prins en oud-prinsen ook heen. En als hij dat gaat schrijven, heeft hij al een idee bij wat de uitvoering moet worden. En als de uitvoering dan overeind komt, dan zit Job gewoon aan de vuurkrank en we gaan die finale halen. Afgelopen zondag was het even goed, nog wel even spannend. De finale is gehaald. Wow. Ze stonden erin. En we gaan genieten. En geen voornemen om op een plek te geraken. Als we netjes in het rechte rijtje blijven en daar niet uitvallen, zijn wij al heel tevreden. Ik denk dat dat wel gaat gebeuren. Maar met een beetje hulp van het publiek kunnen we misschien net een klein beetje de linker. Ja, dat weet het niet. Dat kan allemaal. We gaan nog een andere uitspelen, Maas. Ze zijn dicht bij elkaar gelood. En het is ook denk ik wel goed om aan het einde van de show te zetten, hè? Ja, toch? Dat is ideaal. Ja, bijvoorbeeld die van de Brugkes en de APK-site, de Viersclub Limburg uit Kapel. De fans vieren met een, die gast nog in het dorp. Viersclub Limburg staat erbij. Die club heeft een geluid, als ze aanvoert door de prins. Een club van Noord wie Zuid en waarmee ze altijd winst. Want FC Limburg, Viersclub Limburg, is geboren. Nee, de tenues maar in zijn ei en dan zussen het meteen. Nee, kleuren en geboren. FC Limburg, Viersclub Limburg, is geboren. 4 dagen lang met Nederland, het nog vuren volle kracht. Een zuurigheid weer scoren. Ja, dat gaat dan weer, hè. Het is dadelijk richting het einde van het programma tussen 3 Noord-Limburgers op een rij. Alle 3 gewoon, wat het gewoon lekker gaat. ja. Het is 2 keer volle energie en eindelijk keer volle bak vaste loon. Nou, ik denk dat dit de ideale overgang is naar de nummer 20. En dat de Brugkes en de APK-site, die ook hun debuut maken, maar omdat ze aan de Brugkes gekoppeld zijn, niet als debutant werden gezien. Dat zeker ook linker rijtje gaat weer. Dit moet toch top 5 zeker zijn, of niet? Top 6 heb ik het ook zo over. Hè? Ja, want ik dit moet moet een beetje top 6 voorzichtig zijn. zien. Ja, oké. Dan kent ze nog iets meer nummers erin. Juist. Maar de Brugkes, dit is misschien wel een van de grootste 4 nummers die ze hebben gemaakt. En met een groot gezelschap. Ja, dat is echt... Ze we gaan vullen het ze beleven, ook, hè? vrienden. De kracht. Maar We gaan het beleven, vrienden. dezelfde En trouwens, kracht. een weetje, hè. Nou, Aanstaande vrijdag zitten er behalve die 7000 mensen die in die grote hal stonden in Venrooy, zitten er ook nog rond de 340.000 mensen toe te kijken. nou, de druk is behoorlijk hoog. Lekker, hè? Dit is nummer 20. Uit de moord, uit Venlo, dat zien de feiten. Dat moest ze weten. We kunnen blijven of gaan pleiten. Of wel we stonden niet, zo niet dan gewoon
Wat mij betreft een kanshebber staat in uw papieren. De winnaar Heerlijk. van Open Jokers is dit. Ja, dit is heerlijk. Dit is voor vastelovens in Noord-Limburg werm van wordt dingig. Daar zal ook het publiek misschien een beetje moeten helpen. Dus mensen, als je die mensen een beetje wilt helpen, dan kunnen ze misschien wel richting die top 6. Ja, en dat hebben ze denk ik ook wel nuttig in ieder geval. Nee, dat het een heel slecht nummer is, maar vooral de achterban moet gemobiliseerd worden. Ja. En dan zien we er door. Hè. Dan hebben we eigenlijk gewoon 20 finalisten hebben we dan al behandeld in onze podcast. En ja, zeg het eens. Ik denk dat we een hele spannende finale gaan krijgen aanstaande vrijdag. Durf je een voorspelling te doen? Ik durf een voorspelling te doen. Aan de voorkant wil ik nog heel even duidelijk maken wie de mensen kunnen stemmen. Ja. Want dat gaat Joep Verburg gegarandeerd nog 37 keer zeggen aanstaande vrijdag. Maar ik denk, misschien kunnen mensen zich alvast voorbereiden. Er is een nummer. Er is een nummer. De kind dus gewoon de letters LVK van LVK. Spatie en dan het gewenste nummer. En dat is altijd tussen de 1 en de 20, omdat er 20 finalisten zijn. Ja. En als het dan 1 is, dan moet ze 0 1 doen. Hè? Want anders dan pakt er hem niet. Dus Proefmacht kreeg 0 1 in dit geval. En dat mocht ze dan sturen naar 4004. Dat is het sms-nummer van de LVK. Dat kost slechts €1. Daar kun je nog geen half glas bier voor drinken tegenwoordig. Dus ja, eigenlijk is het niks. En ja, het zou geweldig zien als de mensen ook heel goed de Pele-Maasregio, de artiesten uit de Pele-Maasregio, door NZU steunen. Maar stem vooral, en dat zeggen ze bij L1 ook altijd, stem vooral op het liedje wat je het leukste vindt. Kunt ze op 1 nummer stemmen of op 3? Dan mogen ze op 3 nummers stemmen, maar dan mogen ze niet 3 keer voor LVK 01 gaan. Hè. Dus ze moest 01, 11 en 19. Ja, 18 stond dus de Prins en Oud-Prins uit de Graashoek. Ja. 19 de Breurkes en de APK-site. Dat zijn de nummers uit Pele-Maas. Rechtstreeks uit Pele-Maas. Ja. En dan hebben we nog de schrijvers Marijke Gijzen op 17. Dus dat is een heel rijtje van onze kant doet. En we hebben natuurlijk het Oostendgebied hebben we ook nog het grote koer. Ja, en Proefmaar nog met Mark van Mullenkamp. En Proefmaar met Mark van Mullenkamp. Dus we hebben in Pele-Maas het weer goed voor elkaar. Ja, en dan gaan we, de vroeg is het net. Ja. Durf ze te voorspellen? Nou, zullen we gewoon zeggen dat we een top 6 hebben. En dat ik er geen 6 kan opnemen, maar er er 8 of 9 opnemen. En dan heel vind ik wel, veilig. dat is zeker veilig, maar er zit heel veel goed in. En dan hebben we het linker rijtje ook bijna compleet. Nou, neem ze op, Wim denkt ze. In willekeurige volgorde. De Breurkes en de APK-site. Ja? Don Quixote. Spik en Span, uiteraard. Wederij. Hoendervel. Rempetemp. En de winnaar van 2023 zal weer Proefmacht. Schrijf het helemaal vast op. Even kijken, nou is er volgens mij 7 opgenomen. 7, nou dat is toch perfect. Ja. Heb er 7 voor 6. Precies, de top 6. Dat gaat beter als met die plusjes in de voorrondes. Nou, we maken vooruitgang inderdaad. Ja, ik denk ook Proefmacht, hele goede kans. Ik zei ook al voor Rekkers mooi, denk ik. En ik denk ook wel, ik hoop gewoon dat de Breurkes heel goed scoren. We zullen het zien. Robin, het was een genoegen. We gaan ervan genieten. Waar kiest je het meest naar uit? Wat zegt u? Waar kiest je het meest naar uit? Alleen het gewoon al. Met de bus? Ja, gewoon gezellig met z'n allen. Eindelijk weer mogen. Ja. Goed 7000 man. En nog 300.000 toes. En nog 300.000 toes. We gaan dat het wordt een LVK nooit te vergeten. Robin, bedankt. Kunnen ze een keer terug om te evalueren? En als ik tot de tijd voor heb, dan kun je dat helemaal... Ja, dan hoeft ze geen bussen meer te regelen en zo'n ding. Goed zo. Dank je. Fijne finale. Dank je Komende wel. vrijdag. Het LVK in Venray.